sta ik bij Thijs, je bent van het Schavenland, hè? Waar gaan jullie vanmiddag over hebben? We gaan het hebben over, nou, we gaan een debat hebben over een aantal problemen zoals ze zouden plaatsvinden in het stadsbestuur. Dus kijken naar, we moeten kijken wat, of we een nieuwe school willen bouwen of willen verbouwen of de school enzovoorts. Moeten bepalen of wat we gaan doen met jongerenuitkering voor eenmalige activiteiten en wat we gaan doen met de beschadigingen aan de kade en hoe we die willen repareren, of we die willen repareren, enzovoort. We gaan het zien, dankjewel. Op de eerste twee rijden van de raadzaal, en daar ziet u de microfoons, die heeft u ook allemaal voor u, daar zitten de raadsleden. Dat zijn 35 raadsleden. Dus de eerste twee rijen, zoals u daar zit, worden gevuld door de raad van de gemeenteraad van Schiedam. En aan deze tafel zit het college van Schiedam. Dat zijn de wethouders die allemaal op een rijtje zitten. En naast mij is een raadslid vandaag wethouder. En de griffier en ondergetekende die zitten altijd op deze plaats. En jullie kijken ongetwijfeld heel vaak mee met Look TV. En zie je altijd dat mensen opstaan. En dan staan ze hier achter het spreekgestoelte. En we hebben tegenwoordig prachtige apparatuur. En die apparatuur die geeft precies aan als je hier achter het spreekgestoelte of daar bij de microfoon gaat spreken. Dan gaat de teller van de fractie gaat lopen met het aantal minuten. Zolang als ze mogen spreken. En dat zie je mooi op die schermen, zie je dat terugkomen. En dit is nieuwe apparatuur. Deze raadzaal is sinds de zomer pas zo ingericht. En jullie zijn een van de mensen die daarmee mogen oefenen. Maar dat betekent dat er niet mee gespeeld mag worden. Jullie mogen ermee oefenen. Mijn naam is Wilma Verver en ik ben burgemeester van deze prachtige stad. Dames en heren, ik geef u de gelegenheid om u te gaan voorbereiden. En ik hoop op een goed raadsdebat. Zometeen vooral onderling. En daar waar wij kunnen, zullen wij vanuit het college de feitelijke informatie versterken. Ik schors de vergadering. Nou, hier zit ik bij Tjala. Tjala, je bent met je hele groep even opzij gaan zitten. Hoe heet dat in echte kringen, in een zijkamertje gaan zitten? Hoe heet dat? Nou, een fractievergadering. Ja? Waar gaan jullie over vergaderen? Nou, wij gaan nu bespreken wat wij gaan zeggen straks. Dus de voordelen benoemen en zeg maar wat zij kunnen reageren op ons over de nadelen. En dan gaan we daarop antwoorden geven. En dat gaan we nu eventjes bespreken samen. En wat voor politieke partij spelen jullie, zijn jullie? Nou, wij zijn sociaal. Wij zijn links, volgens mij. No? Ja, dus wij gaan het hebben. Wij zijn voornamelijk voor. Dus wij willen dat onze... dat de uitbreiding van bijzondere bijstand dat zeg maar doorgaat. Ja. Dus wij zijn daarvoor eigenlijk. Vind je het leuk om politiek te bedrijven? Nou, jawel, ik vind het wel leuk. Maar als je er meer kennis over hebt, is het natuurlijk leuker. Maar ik beschik nu niet echt over kennis, zeg maar. Gewoon middelmatig. Maar ik wil later wel wat doen in de politiek, dat wel. We gaan een beetje fluisteren, want ze zijn begonnen erachter. Succes, hè? Dank u wel. In eerste instantie doet de woordvoerder van de fractie... gaat eerst over het raadsvoorstel zijn zegje doen. Nou, als je wil reageren omdat een fractie iets zegt waar je het eigenlijk, waar je het helemaal niet mee eens mag je interpreteren. Dan doe je de microfoon aan, dan zeg je voorzitter. Dan zal de voorzitter even kijken, die geeft je dan het woord. En dan kan je dus een vraag stellen aan een van de woordvoerders van de andere fracties. Mag dat door het gesprek heen? Nee, je mag niet. Je moet altijd de microfoon aanzetten, voorzitter. En pas op het moment dat de voorzitter je het woord geeft, mag je het woord. Je mag niet gelijk het woord gaan voeren. Dat wordt nog wel eens gedaan, maar zo hoort het officieel dus niet. En dan zegt de voorzitter, ik geef u het eerst het woord en dan u en dan u en dan u. En dan zij bepaalt de volger. Dames en heren, hartelijk welkom bij de raadsvergadering van 24 februari. Ik kijk naar alle aanwezige griffier. Hebben u uw afmeldingen bereid? Nee. 41 raadsleden, allemaal aanwezig. Hartelijk welkom. Wij gaan beginnen met de agenda. Dames en heren, aan de orde is het vaststellen van de agenda. Vanavond 3 inhoudelijke punten. Die zijn in volgorde neergezet. Zullen we de agenda volgen zoals voorgesteld?
gymzalen kosten gewoon veel te veel geld. En dat geld dat is er niet. Er zijn genoeg alternatieven om te sporten met school. Zoals sportcomplexen en buitengymmen. Want in de zomer regent het niet zo heel vaak. En dan is buitengymmen eigenlijk gewoon nog veel fijner en leuker. En de sportcomplexen zijn overdag door de week sowieso niet heel druk bezet. Omdat de meeste mensen werken of op school zitten. En dan is er genoeg plek en ruimte om daar te sporten. En ja, dat is wel wat vinden. Gymlokalen bijvoorbeeld te schrappen, nou, daar zijn wij het zeker niet mee eens. Omdat het voor een school heeft de behoefte nodig om te kunnen sporten. En zeker omdat, omdat het Schraafland een multiculturele school is. En daar het niet zo is dat iedereen kan sporten. Is het nodig om wel sportzalen te hebben. Er wordt gezegd dat we zouden kunnen sporten in het Beatrixpark. Maar in Nederland regent het heel vaak en dan zouden heel veel gymlessen niet door zouden kunnen gaan. En er zijn ook nog dingen overwogen zoals de huisvestingsbehoefte in vierkante meter verkleinen. Daar zijn wij het ook niet mee eens. Want er zijn bepaalde regels vastgesteld dat per leerling zoveel vierkante meter beschikbaar moet zijn. Dus daar moeten we het dan mee doen. En om de lesroosters aan te passen van 's morgens 8 uur tot 's avonds 6 uur. Dan zouden we veel te lang op school zitten en dan zouden we ook heel veel vakantiedagen moeten hebben. Wij willen wel inderdaad een nieuw schoolgebouw, maar het liefst wel met één gymzaal minimaal. Omdat het veel tijd kost om naar openbare sportgelegenheden te gaan. En er inderdaad zomers wel mogelijkheid is tot buiten gymmen en inderdaad een rondje door het Beatrixpark. En de oppervlakte van de school kleiner maken, dat kan sowieso omdat er op dit moment veel uren zijn waarin veel lokalen leeg staan. En wij denken dat het een hoop geld kan schelen als je gewoon de school een stuk kleiner maakt. Ik moet er alleen wel op wijzen dat het besluit om het gebouw van Schraveland te vernieuwen, oftewel bij het begin te beginnen te slopen en te vernieuwen, dat dat eigenlijk al is genomen door de gemeenteraad. En het is niet echt makkelijk en mogelijk om daarop terug te komen. Wij zullen de besparing die noodzakelijk is, die zullen we moeten vinden in het bouwplan zoals het er nu ligt. En dat heeft uiteindelijk geleid tot het voorstel om de twee gymnastieklokalen achterwege te laten. En pas in de toekomst, als er misschien weer ruimte, financiële ruimte is, en ruimte op het terrein van Schraveland zal er in ieder geval zijn, om dan toch, als dat weer kan, twee gymlokalen te bouwen. De voorstellen die uit de gemeenteraad komen, die zijn nogal divers van aard. Ik hoor zeggen, wij zijn het er niet mee eens. Fractie SHB, mevrouw Kaptein, wij zijn het er niet mee eens, want iedereen moet kunnen sporten. Ook binnen. Buiten zou het kunnen gaan regenen. En wij vinden die twee gymlokalen nodig. Nou, zoals u heeft kunnen lezen in het voorstel, denken wij dat er in de nabije omgeving van Schraveland voldoende alternatieven zijn om te bewegen. Mensen naar de fractiekamers. Beetje vlot, de tijd is kort. Ik was het op zich wel een beetje met de wethouder eens. Maar die twee gymzalen over überhaupt één moet echt komen. Want ik vind dat veel te veel tijd met reizen aan, naar de gymzalen, naar de alternatieven. Dat kost veel te veel tijd, vind ik. Dat is één. En wat wil ik nog meer zeggen? Oh ja, dat was het. Kijk, jullie stellen voor één gymzaal als een soort alternatief tussen twee gymzalen of helemaal geen gymzaal. Wat je zou kunnen doen is een motie indienen om het college op te roepen om toch minimaal te gaan voor één gymzaal. Kunnen we niet gewoon de gymzaal die er nu zijn wel laten staan en de rest gewoon van het gebouw slopen? Want dat is alles wordt al gesloopt. Eromimbo. Je kan er nog omheen bouwen. De spanning zit er inmiddels lekker in nou, hè? De spanning zit er helemaal in, hoor. Ja, ja, we eerst praatjes geweest en wethouder heeft gesproken. Dus, maar ik was het niet helemaal mee eens, dus we gaan kijken wat het volgende meebrengt. Gouden vergaderingen. Ja. Hoi. En vinden jullie het al een beetje leuk worden? Ja, het is echt leuk, ja. Je leert er veel van. En je leert luisteren naar de mening van anderen en hoe ze het onderbouwen en zo. Dus het is best wel interessant, ja. Hallo. Dames. Hey, Wiebe. De
spanning zit er flink in, hoor. Ja, nou zeker. Trillende handjes. Ja, heel spannend. Zeker. Ik ga graag inventariseren wie er voor de tweede ronde het woord wil hebben. Eén per fractie graag. We willen graag een motie indienen. Want wij willen als Partij Vrij Schaveland op zijn minst één gymzaal. Want stel Schaveland zou geen gymzaal hebben en we moeten ergens anders gymmen, dan kost dat te veel reistijd. Dus dat gaat van de lestijden af. En het is minder aantrekkelijk voor nieuwe mensen die naar Schaveland willen komen. Dus Schaveland zou minder inschrijvingen krijgen. Bedankt. Het lijkt mij nogal onzinnig dat in één keer, de bulldozers staan er nog niet, hoor. Dank u wel. Ja, nou, er worden weer over allemaal alternatieven gesproken. Alleen, dat heeft niet meer zoveel nut, omdat het plan al vaststaat. En die sportcomplexen die hebben eigenlijk maar 5 maanden per jaar nodig. Omdat de rest van het jaar gewoon buiten kan gimmen. Dat is uw laatste ronde waarop u kunt discussiëren met elkaar. Hij is niet zo snel alleen. En daarom ga ik je een beetje waarschuwen van de voorzitter. Nou, ik kan die bij die andere alvast gaan doen. Dan pak jij hem eruit, dan ga ik naar die andere toe. Hier komen er 50 uit? Hier komen er 50 uit. Ik kan wel een aan de gordijn geven. Maar uit, dan krijgt iedereen erin. Dat is allemaal, hè. Dan ga ik deze alvast doen. Is prima. Ja. Net echt. En dat is ook de bedoeling. Net echt. Dan breng ik allereerst in stemming de voorliggende motie. Ingediend door de Partij voor Studenten en Scholieren. En ondertekend door iemand. Partij Vrij Schaveland. Dames en heren, mag ik aan u vragen wie er voor de motie is? Even kijken hoor, dat zijn 10 rood. Alle rode, groene en blauw. Dat is 10, 2, 9, 4, 5. Dat zijn er 30. Het wordt de kade. Het herstelkade Langehaven Schraveland. Mag ik inventariseren wie daarover het woord wil voeren? Uw naam, meneer, en de fractie. Van Emden voor Schraveland Hoorbaar. Meneer Van Emden. Goedemiddag iedereen. Ik kom even naar voren omdat wij als partij Hoorbaar Schaveland dit een erg belangrijk punt vinden. Dat de kade langs de Lange Haven hersteld moet worden. Nou, wij komen met een voorstel. Wij willen graag een definitief herstel. Maar daarmee willen wij de goedkopere versie van dit herstel toepassen. Zodat wij geld overhouden voor andere dingen. Maar toch dat de kade wordt hersteld, omdat dit gewoon noodzakelijk is, want anders dit gaat zo niet meer verder. Dank u wel. En dat voorstel, wat is dat? Kunt u daar ook al iets van vertellen? Dat wij andere stenen gaan gebruiken. Bijvoorbeeld dat het gaat meer om de dat het niet instort, zeg maar. Het is belangrijk dat het behoudbaar blijft. Dus we vinden niet dat we daarvoor dure stenen zouden moeten gebruiken. Heel 2,5 miljoen. Dus. Goedkope stenen, sorry. Dank u wel. Ja, alsjeblieft. Dan die van de dames. Mag ik mevrouw Rijmakers of Mutsaars? U heeft enigszins gelijk. Het is een erg dure soort, inderdaad. Maar het stadsbeeld staat op de monumentenlijst. En dat trekt dus ook toeristen. En wanneer er minder toeristen komen, gaat het ook slechter met de economie. En je moet zoiets wel goed onderhouden. Dus je moet wel een goede keuze maken over welke steensoort je wil gebruiken. En niet zomaar de goedkoopste nemen. Omdat dat nu handig uitkomt. Je moet ook op lange termijn denken. We zijn er niet mee eens, dat de definitieve oplossing. Wij zijn voor de goedkopere oplossing. En onze standpunt daarvan zijn dat je al om dat niet zou kunnen instorten. Omdat je tegenwoordig al een bouwvergunning moet krijgen om al iets te kunnen bouwen in Nederland. En die krijgt geen bouwvergunning die binnen 3 maanden gaat instorten, dat project dat ze gaan maken. En dus wij zijn voor het standpunt dat het niet de definitieve, maar goedkopere oplossing. En meneer Geert zei al dat die...
Dat die goedkopere versie wou gebruiken van de definitieve oplossing. Maar die kost al heel veel geld, dus we hebben al geen geld om dat te kunnen veroorloven. Dank u wel. Als wij niets doen, en nogmaals, niets doen is wat het college betreft geen optie, maar als wij niets doen, dan ontstaat daar, en die is er dus eigenlijk al, een enorme risicovolle situatie. U moet zich niet voorstellen dat die kadermuur waar verkeer over rijdt, waar ze af en toe een bus over rijdt, er hangt daar ook nog een mooi fietspad aan, wat we een paar jaar geleden hebben aangelegd. Als dat allemaal in de haven valt, dan hebben wij een groot probleem als gemeente. En dat willen wij ten koste van alles voorkomen. Dat is de situatie zoals die nu is. Dus niets doen is geen alternatief, er moet iets gebeuren. Wij willen graag de Lange Haven combineren met kunstvoorzieningen voor toerisme. En wij willen de dure voorziening, zodat het toerisme trekt. Wij willen niet dat er auto's komen, want ja, als er toeristen zijn is het natuurlijk toch niet handig als er auto's rijden. Toeristen willen dat natuurlijk ook niet. Maar we kunnen natuurlijk heel mooi gebruik maken van het water. We kunnen zoals een watertaxi. En vervoer van afval. Afval is ook wat opgehaald moet worden. Het afval wat dan opgehaald moet worden en alles. Ja. We willen graag een openluchtmuseum ervan maken. Dat echt toerisme trekt en ook, ook voor kinderen heel erg leuk is. En natuurlijk, dat er geen auto's meer mogen rijden. Dat hoeft geen invloed te hebben op de winkels. Want de toeristen winkelen ook. Die willen natuurlijk ook gewoon de binnenstad zien en alles. Als u kiest, en dat hoor ik u net zeggen, u kiest wel voor de dure variant omdat dat ook een mooie verschijning heeft, dan zouden we daarna met elkaar moeten discussiëren over het feit als er ook een deugdelijke en een blijvende voorziening is, hoe we daarmee omgaan. Hè? Dus we moeten wel eventjes het voorstel uit elkaar houden dat we niet het een met het ander vervlechten. Hoe wil je dat dan doen met politie en brandweer die snel naar de mensen moeten die in de binnenstad wonen? Hoe kunnen die dan gauw door snel door die hefbomen of... Hoe wil je dat dan oplossen? Iedereen zegt dat er een probleem is dat bijvoorbeeld de brandweer of de politie daar niet naar binnen zal kunnen komen. Maar die zullen ook een pas of een ander systeem in de auto's krijgen. Zodat ze, als er een noodsituatie is, dat ze heel snel daar naar binnen kunnen komen en eruit kunnen. En in onze voorstel staat niet dat de auto luw zal worden, maar we passen onze voorstel een klein beetje aan, zoals iedereen dat doet. Dus onze voorstel is een beetje aangepast. Wij willen Lange Haven auto luw maken. Robin, je hebt heel erg je best gedaan. De stenen gingen niet door, hè? Nee, maar dat is in principe niet zo'n probleem als de Lange Haven maar definitief hersteld wordt. Je was het meest in debat vanavond. Ben jij een beetje politiek dier aan het worden? Nou ja, dat weet ik nog niet hoor. Heb je er interesse in? Interesse in de politiek? Ja, het is wel interessant, maar ik weet het nog niet. Waarom zijn jullie benaderd dat de school dit ging doen? Dat zou u aan een van mijn docenten moeten vragen. Benny, hoe vond jij het gaan? Hoe vond je het leuk om met Schravenland dit te doen op zo'n middag? Ja, ik vond het wel leuk. Ik heb niet veel kunnen zeggen, maar mijn standpunt kwam niet ten orde. Ja. Wat was jouw standpunt? Mijn standpunt ging over de derde, over geld werd geïnvesteerd aan kinderen die niet genoeg geld hebben dus om sportactiviteiten te kunnen doen. Voel je het nou redelijk eng om in zo'n raadsvergadering te zitten? Misschien ook al omdat de tv erbij was? Nee, dat vond ik helemaal niet eng. Het was best leuk. Zou je later zelf in de raad willen zitten? Zou je dat wat lijken in een politieke partij in de stad? Nou, dat weet ik nog niet. Het is niet echt mijn droom of zo, maar het lijkt me ook wel grap. Maar zou het kunnen worden? Het zou kunnen worden. Nou, verder iedereen hier om me heen is te verlegen om geïnterviewd te worden. Is dat zo'n verlegen school, dat Schravenland? Nou, niemand wil geïnterviewd worden, iedereen is te verlegen. Er moet één iemand moet opstaan natuurlijk en een interview kunnen geven. Daar mag ik je ook wat vragen. Hoe vond je het gaan vanmiddag? Nou, ik vond het echt een
Ik vond het echt leuk eigenlijk. Gewoon niet iets wat je dagelijks meemaakt. Dus ik vond het wel echt leuk en tof. En ja, nu zie je alles hoe het zeg maar gaat in zo'n vergadering. Zou jou ook later in de politiek willen zitten in zo'n gemeenteraadsvergadering? Want dit was nou een beetje fictief, hè? Ja, nou ik zou het wel willen natuurlijk, want ik wil later ook echt rechten doen. En daar komt ook een hoop politieke dingen ook bij spelen natuurlijk, meespelen. Dus ja, ik wil het wel doen. Je kan rechten studeren, maar kan je ook plichten studeren? Geen idee eigenlijk. Nou, dat was een strikt vraag. Ja. Hartstikke veel succes en jullie school toi met die politiek en die lange haven die niet bestaat. Maar even over jullie school, er moet wel een nieuwe school gebouwd worden in het echt, hè, heb ik begrepen. Ja, wij moeten dus 2 jaar naar het accentcollege, moeten we daar verblijven. En ja, wij vinden het echt spannend, helaas maak ik dat nu niet meer mee. Volgend jaar zit ik dan in 6VO en met de hoop dat ik ga slagen natuurlijk. Maar ja, ik vind het wel bijzonder interessant om dat nog wel eens een keer terug te kijken. Ja. Ik hoop dat het een mooi gebouw wordt voor mijn broertjes en andere leerlingen op Schravenland. Succes en tot de volgende keer.